ik bij jou aan. Ik ben 28 jaar en ik zie je een mooi wief. Nou, welkom bij de Veenhoop, heren en Mario. We zijn de Wastro, we kunnen niet meer horen, joh. Bier drinken! En hoeveel geld is dat uit, joh? 300. Ik denk toch de helft. Oh. Ja. En hoeveel is dat? Ja, de helft van wat ik uitdoen had, keer wel. Ja, gaan we het even net doen. Ja, per 100 euro. 400 euro. En alleen maar een bier? Ja, alleen maar een bier. Maar zo raar is het niet, hè? Nee. Nee, maar je denkt altijd maar dat het heel veel geldkasten hier op een Veenhoop. Maar dat valt wel even op basis voor dag. Ik denk dat jij de enige hier bent in de rolstoel. Dat is wel bijzonder. Nee, ik ben niet de eerste. Wie van mij die nou hier? Ja? Ja, nou, maar deze drek ben, lijkt het op mij wel lastig. Nou, nee joh. Nee? Waarom dat dan? Nou, weet ik net. Nou, mis gewoon die blouse kennen. Ja, boeren nog in dijk. Maar boeren binnen Waas verwacht